café met de band hier. En dan zin ik me toch nu wat ik net al wel heb gezien. Ja, dat zal ik eigenlijk even vertellen wie dat ook is. Ik ben bij Café Bijsmans. En daar zit op ons te wachten. Harry Marie. Wie is dat dan? Niet het nabel. Hebben mij nog niet. Waar zitten ze? Waar zitten ze? Hans, achterdoor. Achterdoor is